shit toch toe was. Nu was niet was in Dhòmhnaill. Die get je hier zo die get iets. Shake. Nu was hij maas flat. Ja. Go. Ja. And then you see the piece pick here and do show was conduct a shit to the video to the visual gestures. Has je toch een hilde genoortje, Allan? Ja? Has je toch een hilde genoortje? I got a big loose on the show. Ja. Is yours in a lock a hashin, Allan? Ik ga gaan. Sure. Daar. Nee, waar gaan? Hashin kerst, hè? Hashin kerst. Dat doet mij niet. Ja. Jay, na paddle, so Jay a fig. Gan a crew and so vil fig book. Call you shin a share. Sprush gel, sprush ruairidh. Shock de Jay Sulish. En bar. Ach, maar ook keer geen loop. Sinneper. Oh, sure. I shook the macro, I could just hit a bit, yes, Oh, nee, dat was hij. Dat deed ik niet. Maar ik heb het heel goed. Dat was een goede vriend. Nee. Dat was een goede studie. Ach, dan ben je toch een jij. Zo. Jullie hebben wel juist hoor. Zijn jou. Die toch? Kijk. En kan je Hillary dat het al was? Truck. Na, hier is een. Nakken en Gio. Baby's got any of get them a chuck and back up at a Lewisburg, could you? And a whacker. Oh, Uric. John Uric. Yeah, he has done a shit. I go up at it about fight again. Yeah. How's your bear, Wolfie? Very good. Hier zijn bekend have a gal. Stay as een taal. Kijk een bouw komt de gustjes. Dan big Allan G dat gebruikt men een hakkeltje dus men aardje Kenya. Shit gedeel zijn een Jew. Ja, shit gedeel. Ja. Gerard.
Mac. Happy Eve,